De fietsvierdaagse zit er weer op. Ruim 1200 deelnemers haalden de laatste stempels vrijdagmiddag op in de Witte Hoeve en werden daar ontvangen door de Rozenkoningin, die enkele medailles uitreikte. We hebben gelukkig weer een hele veilige fietsvierdaagse gehad. We hebben heel weinig ongelukken gehad. Gelukkig weinig mensen die bevangen zijn door de warmte. En natuurlijk heeft dat ons minder deelnemers opgeleverd. Maar ons motto is, we willen een gezellige, maar vooral ook veilige fietsvierdaagse hebben. En liever minder deelnemers en geen ongelukken, dan wel wat ongelukken en meer deelnemers. Landelijk is het trend dat fietsevenementen door de hitte minder deelnemers mogen begroeten. Ook Fietsvierdaagse Venray heeft dit gemerkt. Wij zitten toch gemiddeld wel, denk ik, nu hebben we het nog niet exact geteld. Maar ik denk dat we gewoon 30% of 30 minder zitten dan de normale jaren. En ook al waren er minder fietsers op de been, zij die de finish haalden, waren enthousiast. Super, ja. Ondanks het warme weer viel het reuze mee. Ja, prima, het is prima verlopen. Mooie routes, heel mooi uitgezet. Ja, leuk. En de hitte, heeft u er veel last van gehad of viel het mee? We moesten op tijd drinken. Op tijd wat water of wat fris pakken. Ja. Maar het was wel te doen. Ja, Ja, het is heel goed te doen. Zolang als je op de fiets zit, gaat dat prima. Als je afstapt, dan wordt het natuurlijk warm, maar zolang als je fietst is het echt wel goed te doen. Ja, dan voelt het, dan begin je te puffen. Ja, maar het is allemaal goed gegaan. Ja. En wat vonden jullie van de routes? Geweldig, heel mooi. Ja. Alleen de derde dag, dat zand was een beetje vermoeiend. Maar verder was het uitstekend. Ja. En de routes op zich, de organisatie? Was perfect. Perfect. De organisatie is perfect. Alleen had ik het vermoeden dat er dit jaar minder bezoekers waren als vorig jaar. Minder fietsers waren. Maar de routes waren perfect. De verkeersleiders, die heren wat langs de weg staan, die ons oversteken, veilig laten oversteken, die wil ik een grote pluim geven. Het zijn fantastische mensen die het goed gedaan hebben voor ons. Degenen die het moeilijk gehad hebben met onze fietsvierdaagse, dat zijn onze verkeersregelaars. Want onze verkeersregelaars hebben toch gemiddeld allemaal wel een 4 tot misschien wel 5 uur per dag in deze zon gestaan. En op plekken waar het wel, maar ook plekken waar het niet beschut was. Dus daar hebben wij gewoon echt, nemen wij het petje vooraf. Ja, want je zegt al, de vrijwilligers, het aantal deelnemers is teruggelopen, maar de vrijwilligers die zijn jullie trouw, hè? Ja, die zijn gelukkig ons trouw, maar die heb je ook nodig. Want je weet dus van tevoren niet hoeveel deelnemers er komen, maar je weet wel, bij wijze van spreken, hoeveel gevaarlijke punten heb je. Hoeveel plaatsen moet je mensen neerzetten, hoeveel controleposten moet je hebben. Dus je hebt de mensen nodig en gelukkig, wij hebben een keiharde en een keigoede samenwerking met al onze vrijwilligers. En twee van hen zijn Ben Thomassen en Joep Swinkels. Zij waren de afgelopen dagen druk in de weer met diverse fietsreparaties. Ja, we hebben in totaal een aantal fietsen gerepareerd. Gelukkig niet veel, maar wel een paar. Ja, maar wat zijn dan de euvels? Wat zijn de mankementen? In heel veel gevallen een lekke band. Af en toe is een probleem met een elektrische fiets, maar dan is het dus accu. Ja, en dan is het de gok van, komen we eruit ja of nee? Want je loopt dus het risico dat we er niks mee kunnen. En dan wordt het dus naar onze hoofdsponsor teruggebracht en die gaat kijken of het kan repareren. Ja, want hoe werkt dat eigenlijk? Krijgen jullie melding? Of? Ik krijg een melding op telefoon waar de storing is, zal ik maar zeggen, waar de man met de fietsreparatie staat. Nou, dan gaan we op route en daar gaan we naartoe. En dan treffen we dus aan of hij een bandstuk heeft of iets met een accustuk. Is het accustuk en we kunnen er niks aan doen, dan moeten we naar de grote leverancier brengen. Die repareert hem dan direct. En die man die betaalt daar de rekening. En dan is hij er vanaf, dan kan hij weer verder gaan. Als het lukt, want we hebben nog soms geen accu, omdat het merk niet verkocht wordt. Ja, dan zal hij naar zijn eigen woning fietsenmaker moeten gaan. En mede door hen wist uiteindelijk iedereen met een werkende fiets de finish te halen. In de Witte Hoeve vond onder het genot van een fris pilsje of een ander verkoelend drankje en de klanken van René Smets de eindloterij plaats. Ja, we hebben er weer een feest van proberen te maken. Hè? En dit allemaal vooruitlopend op het volgend jaar. Hè? Want volgend jaar is onze 35e uitgave van de Fietsvierdaagse. En denk erom, beste mensen, dat wordt iets bijzonders.